Welkom op de najaarsconferentie van de Eneluug. Ik zie een... Nu al een vraag? Oh. We vragen graag bij Arnoud. Ik zie een grote opkomst. We zijn met totaal meer dan 200 mensen die zich ingeschreven hebben. En daar zijn wij als Eneluug met z'n allen heel blij om. Dus, het is een... Nou, we zijn er heel dichtbij. We zijn er heel dichtbij. We zijn heel dichtbij een record, want volgens mij stond het record op 205. 207. En we gaan nu live checken hoeveel dat... Na 2009. Ja, na 2009, ja. Ja, maar dus bedankt allemaal en bedankt ook bedankt jezelf dat je gekomen bent en we gaan er een leuke dag van maken. Ik wil eventjes wat mensen bedanken, want zonder die mensen kan dit niet ontstaan. En ik doe dat eventjes in semi-willekeurige volgorde. En als de mensen dan eventjes willen opstaan die ik noem, zodat ik daarna ook jullie kan vragen om bij die mensen te raden te gaan als jij ook een bijdrage wil leveren en ook de volgende keer eventjes in het zonnetje gezet wil worden bij de conferentie. En natuurlijk allemaal heel mooi en leuk en goed werk wil doen voor de Eneluug. Ten eerste wil ik noemen de programmacommissie. Ga eventjes staan, de mensen van de programmacommissie. Onder leiding van Fred Donk. Die hebben heel hard gewerkt om een heel mooi programma voor elkaar te maken. Daarnaast moet dat programma natuurlijk ook gecommuniceerd worden. En moet de Eneluug bekend worden gemaakt aan de mensen die de Eneluug nog niet kennen. Want ja, naast die 200 man die hier zitten, zijn er natuurlijk nog 20.000 andere mensen die geïnteresseerd zijn, maar niet weten waar ze te raden moeten gaan. Dus daar moet wel wat werk aan verricht worden. We hebben een PR-commissie voor, die ook onder andere de website onder hun hoede neemt, onder leiding van Koen. Eventjes de mensen van de PR-commissie graag even gaan staan. Dus als jij denkt van ik wil helpen met PR voor de Eneluug, sluit je aan. En dan naast die PR moet dat natuurlijk ook allemaal goed gecommuniceerd worden. Jullie moeten allemaal die e-mailtjes krijgen. Jullie moeten allemaal goed de website kunnen zien, technisch. Daar is een beheerscommissie voor. En dat is natuurlijk werk dat we allemaal dagelijks doen. Maar dat moet je ook maar zin hebben om dat ook nog een keer in je vrije tijd te gaan doen. Onder leiding van Koen hebben we een aantal mensen bereid gevonden die ook in hun vrije tijd beheer gaan doen. Koen en de hel slaapt. Ja, die hebben vannacht natuurlijk nog een upgrade gedaan. Die hebben vannacht nog... dan hebben we natuurlijk ook in het verlengde daarvan nog een FTP-server. De FTP-servercommissie die is niet geheel... Die slaapt niet, kan ik je vertellen. JC en Mike die zijn er vandaag niet, maar die onderhouden het grootste Europese softwarearchief dat wij beheren. Omdat we drie tracks hebben. Ja, we hebben drie tracks. Kan je natuurlijk niet... op drie plaatsen tegelijk zijn. Of in ieder geval ik niet. Misschien hebben jullie daar nog tips voor. Hebben wij een filmteam. Die bijna alle presentaties registreert. Je kan zien welke presentatie niet geregistreerd wordt.
In het mooie programma, zowel online als in het boekje. Jullie hebben allemaal een mailtje gekregen, of jullie hebben jullie allemaal kunnen inschrijven, en jullie hebben allemaal al dan niet een factuur gekregen om het lidmaatschap te betalen. Dat wordt allemaal geregeld door Jan Sepp, onze niet aflatende ledenadministrateur. Die trouwens ook een verhaal gaat houden vanmiddag. En dan hebben we nog een aantal onverlaten die het bestuur vormen. Ja, we hebben een nieuw bestuur. Dat hebben jullie vorige algemene ledenvergadering gekozen. Ga maar eventjes staan, medebestuursleden. Ja. En blijf vooral nog even 3 seconden staan, zodat iedereen weet dat op- of aanmerkingen of anderszins hebben wij graag direct bij het bestuur, zodat we daar actie op kunnen ondernemen. En ja, we zijn nu met z'n allen hier bij elkaar. Het is hier allemaal weer prima geregeld. Er staan stoelen, er is een hotel, er is... En dat wordt allemaal geregeld door Debbie. En er zijn badges en alles is automatisch goed gekomen, denk ik dan altijd. En dat is alleen dankzij Debbie. Die staat aan de andere kant van de deur. Maar, en we hebben dus meer vrijwilligers nodig. Want sommige vrijwilligers die... Die hebben dan zoiets van, fantastisch, ik heb heel veel goed werk gedaan, maar ik wil nu eventjes gewoon andere dingen doen. Zorgen dat mijn huis duurzamer wordt, of zorgen dat we met z'n allen meer duurzame energie gaan gebruiken. Michael heeft heel veel werk verzet, onder andere voor de website, maar ook voor de PR. En die gaat nu eventjes wat andere dingen doen, maar blijft nog wel... heel dicht tegen de NLUG aanschurken met werk. En daar wil ik hem toch wel eventjes voor bedanken. Gaan we even staan, Michael. En als dank voor de tomeloze inzet, hier een boek, alsjeblieft. Ga er rustig voor zitten. Het is in 2e avonden uit te lezen. Het is een heel interessant boek. En er komen veel bekenden in voor. Dus een aanrader trouwens. Goed. Dan zijn er nog wat huishoudelijke mededelingen. Behalve dat... Had ik al gezegd dat we meer vrijwilligers zoeken. En dat het heel leuk is om voor de NLUG dingen bij te dragen. We hebben... 3 zalen, 3 tracks. En ik wil jullie op het hart drukken. Als de stoelen in de zaal vol zijn, ga dan niet erbij staan. Want dan worden de zalen overvol. En dat is niet prettig. Voor jullie niet, voor de spreker niet. En er is ook nog iets met brandweer en zo. Dus let daar eventjes een beetje op. En natuurlijk hebben we de het filmteam die alles registreert en op de FTP-server zet. Verder begrijp ik allemaal dat jullie, zoals wij allemaal... Heel goed, dankjewel. Zoals wij natuurlijk allemaal 24/7 werken... hebben jullie allemaal telefoon en moet je bereikbaar zijn of niet? Zet hem alsjeblieft op stil, zodat dat niet stoort. Is het natuurlijk heel leuk, ook in het kader van de PR en het uitdragen van wat wij allemaal voor leuke dingen doen en spannende dingen doen en hoe mooi dat praatjes en hoe goed dat praatjes zijn, zodat we dat
de wijde wereld in willen gooien op het web. Dat doen we niet meer op X, maar wel op Mastodon. Dus alsjeblieft, toet. Toet vooral de interessante dingen en de niet interessante dingen ook. Verder. Ja, nog wat kleine wetenswaardigheden. We hebben natuurlijk een aantal leuke sprekers, ook vanuit intern de NLU, zodat je ook een klein beetje het gevoel hebt van wat gebeurt er allemaal achter die schermen, aan de PR-website, voor de ledenadministratie. Maar en iets wat we... Ja, heel goed. Ik had 15 minuten en die zijn nog niet over. Ja, ik ben bij het laatste ding. We hebben nieuwe conferentiesoftware, ook eventjes vermeldenswaardig. Dus als je een praatje indient, dan krijg je een nieuwe user experience. En voor de PC is het ook allemaal heel veel makkelijker geworden. En daar kunnen we ook, en dat gaan we ook mee experimenteren, de reviews van de praatjes in doen. Nog niet, maar de volgende keer. Verder... 21 mei 2024, schreef eventjes in de agenda, dan is de voorjaarsconferentie. En daar zien we jullie natuurlijk allemaal terug en meer. En jullie hebben allemaal een praatje ingediend en meer, zodat die conferentiesoftware het druk gaat krijgen. Daar hebben we dan weer het beheerteam voor die daar extra hardware achter zet. Als laatste een ding, wij hebben een code of conduct, staat op de website, lees het door en act accordingly. Ja, dan ben ik nu klaar.